De Mali met de warmste baan in Friesland ben misschien wel deze werkers onder dik. Maar de voeten op het nije asfalt en dat asfalt is 160 graden. Is dit nog wel wat vol te houden? Jawel. Ja, echt? Verstaan op 0. Ja, en gaan. Ja, die een graad of 50 denk ik. Hè? En hoe gaat het met die? Ja, best. Als het kouder is, dan is het sneller kleden en sneller naar huis. Dus je moet echt een lange trouwwerkje. Ik mag straks afwalsen en dan ben ik wel even iets langer bezig als normaal. Ja. 24 graden is mooi. Maar dit wordt weer warm. Even douchen af en toe. Dus dan is het nog een keer vol te houden. Wetter is de oplossing voor een prottenprobleem, Joert. Ze willen de bregen wie het houden om vast te komen dat het stiel uitzet. Liek als hier bij de dragste bregen wil jou het. Bij de kassen in Sarsbierum giet er maar dit waar alle dagen 3 miljoen liter terug in. En dat is alleen nog maar voor de grienten. Werknemers ren ik al hier rond met een flesje. Tussen de planten is het nog wel uit te houden. Voor de werknemers die in de baan de zinnen onder het glas stingen, is het een stik heater. Maar ik deze Mali liet haar net kennen. Wij zijn er een beetje onwend, dus, maar ik merk dat de vakantiewerkers, ja, die heeft vrij veel moeite mee. Kost deze hitte je met centen? Ja en nee. Kijk, het werktempo zal iets langzamer gaan. En aan de andere kant, je hebt wat meer product. En er wordt wat meer gegeten. Dus ja, wat dat betreft, de vraag is er ook. Dus wat andere, ja, het levert ook wat op. Het schermdoek heeft het tegen, dus dat houdt direct als zinnenjacht op je lichaam wat in. En de luchtruiten zijn aardig wie je hebt. Dus ja, genoeg verder drinken. Ik disse vrouw die zie je het wetter op. Kei ben net gek op de warmte. Ze jou dan minder molken. Bij de hittegolf van 1940 kon een grutal kei deer. Boer Jaap Godik maakt het hem nog geen zwaarder. Oh, nou, daar valt het minder ta. We zitten net zo ver van de Zeediek af. De Zeediek loopt je 3 kilometer van af. Ja. We hebben al een knap windje nou altijd. En dat in de stal, de dwarren niet op en het loopt wel aardig krog. En dan is er ook nog een sector die het profiteert van de warmte. De simmerjurkjes, vliegende winkel uit. In Frencher is er op Sneu zelfs extra tijd om te shoppen. We gaan om 7:30 's morgens gaan de deuren open en daar doen meerdere winkeliers aan mee. En hopelijk gaat de markt ook een half uurtje eerder van start, met het fruit en alles. En dan gaan we in ploegendienst werken, dus we zijn gewoon tot 5 uur open. Geen siesta voor hem? Geen siesta voor ons.